jongen, vind ik nou. Wat ik moet doen? Ja, wat saus. Oké, dat we gaan zo. Kom er zo hoor. Ja, is goed. Naast dat gezichtje, dat lijkt wel naar het mandje. Oftewel, de jongen uit de frikandellen. Hey, ik heb wel een chef in de jongen aan het mandje. Maar eerst de frikandellen opeten. Pa! Is rijden! Fjouwen! 4! 6! 7! 8! 9! Hoe ben je zo naar elkaar de jongen naar de mandjes? Nou, die naam die komt van een verhaal. En dat is ook weer gebeurd, want vroeger was er een oud renpaard. Dat mensen heen en weer komen voor het werk. Ja, en daar doen de bewoners die het allemaal de Alderdiek en die het kanaal langs wen, oer de paard met wiel. Lokken nog wie er onderwijs beskaten de verkenningspunten. In de een daarvan weer een regeltje van jongen biemen die het knoppen wienen, wielgebiemen en popels. Die in volksmulden de namen jongen naar de mandjes kregen heen. En later hadden ze daar omwille van dat verhaal hadden ze de jongen benen planten, wilgebenen. En die hadden ze knot en dat liedje nou krijgt die jongen ormonsjes. Dus het had het verhaal en de benen en de namen, dat had al jij mij een koord te krijgen. En vanzelf, het is een leuke naam. Wie heb ik een film bij de melkfabriek? Met Joda misschien nog toe. De melkfabriek? Nou, de melkfabriek ja, die heette de Eendracht. En daar ben ik vroeger een jongen. Mijn huid die weer door. En die hier wat 30 stuks vee en dan moesten we ja's en jongens die brachten wat in de bussen weer erbij en dan wordt het even en dan kwam de melkritter er rond op de trekker. Van die lange grote karm daarachter. En dan rammel je de bussen erop. En dan sprong ik ook wat mij achter op een been en dan hoop ik mij die melkfabriek. En dan roept het altijd naar molken en naar cheese. En dan weer er altijd een dropje van belang. Dat wie een dreamer. De heide hier hem samenmaken. Viel het ongeveer in het begin van de 20e eeuw, ongeveer een jongetje 100 tot jongetje 20. Toen waren hier in Twisel een paar rikke boeren en die boeren die gingen tot de arbeiders en de arbeiders die hier vanzelf heel eerlijk. En hier van die arbeiders die hier een jonkje en die hier de dagen. Ja. En dat jonkje dat struinde altijd wat in de land onder weer een heel dremerig jonkje, aarziekje, sletjes springen en fantaseren hoe het leven en wat er worden voor en zo. Dat weer daar. Waarom is eigenlijk een standbeeld vandaag? Omdat Date de bekendste persoon is uit het boek.
Hastings, dat wie vroeger hier, Twiesel heette vroeger Hastings. Nee, ik niet. Dat is gewoon de titel, zij is gewoon de titel van die boek aan. Nou, hoe viel dit zo'n oren keer? Ja. Oors. Apart, hè? Simpe Kloosterman was de eerste vrouw die in het Fries boeken begon te schrijven. En dat was vooral heel opmerkelijk omdat het een vrouw was die dat voor het eerst deed. Ja. Ze kwam uit een rijke boerenfamilie, ze hielden net voor mensen met te werken, ze hielden net een baan of zo, ze hielden nergens aan het werk, net in een fabriek te werken, net op het loon, of ergens in de huishouding. Ze kon gewoon de hele reis schrijven. Ja. Ja, en Jan Ritskes die schreeuwde zelf gedichten en dat had zijn dochter ook geleerd, zeg maar. Dus toen we dat zien kwamen, toen dacht ik van hé, dat is zo'n invloed gewoon op Simke, dat zij schreeuwster wezen kon, dat wie in die tijd heel net normaal, hè, dat Famke studeren en dat soort dingen die in de... Maar hij had dus 5 gedichtenbundels maken, eigenlijk fjouwer. De 5e had Simke voor hem geesteld en uitjong. En omdat hij dat dien had, hadden wij die wedstrijdtocht verbaan. Omdat hij zijn wensen stimuleerd had, dachten wij van dan is het mooi dat er een project komt, een wedstrijd komt van band, dat die stimuleerd worden om met de Friese taal vooral bezig te wezen. Ze had toen zij overleden is, toen had ze in het ziekenhuis een testament meidje liggen. Daar kon niet schrijven was bewust wat er met die boeken en met die huis en met die land gebeurt. En daar had ze inzetten dat meisjes die het in het Fries schrijven wilden, die kon daarvan geld krijgen van de Simpe Kloosterman Stichting. En toen had het bestuur van dit huis, van de Simpe Kloosterman Stichting, had betocht dat er maar 1 keer in het 2 jaar moest er een prijs komen van Benneboek. En dat is nog 12 keer gebeurd. En 1 keer in het 2 jaar kreeg de schrijver van het beste Friese Benneboek kreeg daar een mooie prijs voor. Dit is het schrijvershoesje van Simpe Kloosterman. Je ziet zo het mooie waar, je ziet ze hier schreeuwen en na te denken over haar boeken. Wat is een pingo nou, IJs? Een pingo is eens een souvenir uit de ijstijd. De laatste ijstijd had het 10.000 jaar, al 12.000 jaar verliezen geweest. En toen waren hier nog amper mensen. Dat er waren hier heel dode mensen, dat we een woestenij. En we hadden de ijstijd gewoon, dat een hele grote ijs krekt was nou in Groenland en op de Noordpool. Dat leidde door hier overal. En op een gegeven moment werd het warmer en dat ijs ging weer voort, dat smolt. Daar ben de rivieren uit voortkwamen. En werd grote ijsballen in de groen zitten, die smolten ek en daar kreeg een kulen. En die kulen, dat heet nou een pingo. Dat is het hele simpele verhaal. Het lijkt iets ingewikkeld, maar iets ingewikkelder, maar dat is eigenlijk wat het is.
Proost!